Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het wie toch een baan voor hun? Ja, weer Samke, weer het rolbaan. Maar ja, die denkt dat hij het al jezelf wel weet. Het historisch besef is tamelijk matig. Jongens, ik ben er druk mee bezig. Ik heb een boekje erbij ter inspiratie. Ja? Waar Joert het goede antwoord erbij. Jongens, kappen maar aan het gameball. We beginnen. Krijgt de Nestor uit Nes, Heerenveen weer aan het voetballen. En Sil Cambuur nou dus de eerste 3 punten helje. Dit is Bient Sport. Mij aan tafel heldencolumnist Jaap Stalenburg, Cambuur-watcher Geert van Tunen en de luis in de pels van Sportclub Heerenveen, Roelof de Vries. Want één ding is duidelijk, het wordt van nu aan weer Friesland foppen. Ja, dat wie Olven Maai had ik het goed had 2011. Foppe de Haan altijd in het verliezen in elk geval een garantje voor succes. Is het eigenlijk logisch dat Heerenveen weer de lonenkamer is bij Foppe de Haan? Absoluut. Ja. Ik wil een rotwoord, altijd gelul over zijn leeftijd. Kom op. Ik kom nog eens op de club, ik zie die man bezig, ik zie hoe gepassioneerd hij met voetbal bezig is. Ik zie hoe jonge spelers aan zijn lippen hangen als hij vertelt. Ik zie hoe hij meegroeit met zijn tijd. Die man kan er 5, 6 jaar mee. En de leeftijd komt. Wat is leeftijd? Ja, Roelof? Ik vind het prima kaart. Met name omdat ik wel het gevoel hier, en dat Gerst ik wel een beetje van de spelers en een deel van de technische staf, dat er een trainer komen moest die er wat meer discipline in bracht. Foppe de Haan het zelf ook wel zijn, hè? Maar die er meer dynamiek, meer beleving in de ploeg komt. Ik bedoel dat ongeveer is win. En Joey van den Berg zei vond ik al van, bij deze training, als we dit volhouden, dan gaan we als beesten het veld in. Precies. Dus dat wat meer fuel in komen. Ja, maar voor eerst maar van 4 wedstrijden Geert, hoe hij het eigenlijk gewoon net het seizoen omhouden moeten. Ja, dat zou misschien best wel aardig wezen, maar ik denk dat hij dat doet. En het misschien ook net goed. Dat wil je net, had hij zijn. Maar hij is er heel duidelijk in. Hij is er heel duidelijk in. Dus ik denk, nee, dat mag je dat maar net waan. Maar ik denk wel dat het de goede man is op dit moment om die club even sportief dat setje te aan. Wat ik nou zo makkelijk vind, ik trap daar maar meteen in af. Ik zie dan weer allerlei types met 1 hersencel die dan weer foto's rond gaan sturen via Facebook van Foppe en Riemer als 2 oude muppets die een club maar dan moet je gewoon eens een grapje zien. Ja, ik vind dat zo langzamerhand, er is humor en humor. Ik vind dat geen grap. Oh, ik vond het wel een grap. Vond je wel een grap? Ja, ik hier wel op de telefoon ben toen wie die nummer amper beneden. En dat is het leuke is dan weer dat uit het Cambuurkamp komt. Ja, maar er komt dat waar natuurlijk. Ja, maar dat stelt Maar jongens, wat eigenlijk volle belangrijk is. Het kwam niet uit Cambuur, het kwam met Heerenveen zelf. Ik kreeg hem in het Cambuurkamp. Dan begrijp ik het ook. Tuurlijk. Maar wat eigenlijk volle belangrijker is, jongens, van zal hij wat verrooien onder spul wiezen? En hij doet eigenlijk, hij gooit het hele roer om. Ik ga je niet vertellen, hij zat hier. En het grappige is, we hadden hier 2, 3 weken geleden een uitzending waar hij verrassend openhartig was over het echte probleem van de club, namelijk het spitsprobleem. Kijk, laten we heel eerlijk zijn, ik heb Hans Vonk heel hoog zitten, maar als jij in april weet dat Mark Oet weggaat en jij komt in augustus, september met Mitchell Tevreden aan en je hebt Veerman, waarvan ik nog steeds vind dat hij voor de eerste 10 in de Eredivisie tekort komt. Ja, dan is er toch ergens iets fout gegaan. Toch bloot Veerman voorlopig volsteen en de Grutse wijzigings ben eigenlijk centraal achterin, benammen centraal achterin, want dit is wat Foppe... Nee, Foppe is een hele klassieke trainer die begint van achteruit op te bouwen. Laten we even jaren wat Foppe zei. Ik vind Kenny een hartstikke goede stopper. Maar Kenny had hij nodig die hem stuurt. Rechtsuit, linksuit, erachter, rugdekking aan. Nou, en dat kan Joey. En ik denk dat Joey, ik met de keeper, dat het beter is, denk ik. Nou ja, en Jerry had een geweldig loopvermogen. Dus wat we missen op middenveld, wat ik jongen had al niet, is iemand die power op middenveld had en een loopvermogen had, maar net naar voren daar. Maar juist in het vullen van de gotjes die eromheen vallen. Dus meer loopvermogen op het middenveld en dat zou dan ook logisch zijn dat bijvoorbeeld de Morton Torsby als weer in de ploeg komt. Ja, dat had ik maar een meidje. Al die mij kan het meidje. Ik ga goed opletten. Dat is goed opletten, ja.
Ja, Torsby dus gewoon onder de jochter komen. Want dat is echt wel aardig van Foppe de Haan. Totaal geen geheimen meer. Hè? Alles leidt gewoon op stritten. Ja, maar dat moeten we rondkomen bij Heerenveen. Hè. Gewoon van. Leven nou gewoon eens een keer gewoon van. Ik ga de oude 3 of 4 jaar hier echt saffelige zeik bij maken. Bij journalisten ik de schuld krijgen van alles en nog wat. In die geval hebben ze dat wel vaker lief. Dat klopt. Maar het leven nou gewoon eens een keer als je al echt serieus normaal dan. En net maar ook heen rollen en het ine lekken en het oren lekken. Want wij ben als journalist, ik maak de WhatsApp. Een journalist die moeite heeft van een lek. Wat krijgen we nou? Nee, maar dat kan mij niet genoeg gelekt worden. Als je mij vraagt van wat is het goed van een club, dan mij die conclusie maar je moet de journalist nooit vanuit de club denken. Hey jongens, we moeten eerst even naar een opstelling. Want dit Azen Oedenijen. Heerenveen, meer lekker. Praat je hem Azen meer Oede lekker. Hey, we hebben Jim ek vregen hoe de Jim opstelling eigenlijk van Heerenveen. Dan laten we die opstelling van Dijden maar even bijpakken, Jaap. Dat is een gevaarlijke, want het was voor Foppen. Ja, natuurlijk. Maar even Mulder in de goal, Martso, Sint-Juste, Buijs en Bijker. Nee, het grootste verrassing is eigenlijk Slagveer in de punt. Dat is het meest opmerkelijk eigenlijk. Dat is mijn punt ook. Kijk, Slagveer die hoort, Foppen zijn net heel terecht, er moet meer dynamiek op het middenveld. Nou, Slagveer die is vooral voor zichzelf bezig. Iedere keer dan holt hij heel uit met die bal in zijn poot in de goal. Nou, als hij zo graag wil scoren, gaat hij maar in de spits staan. Ajax doet hetzelfde nu met El Ghazi. Die had ook altijd de neiging van buiten naar binnen te gaan en te willen scoren. Nou, prima. Laat Slagveer het daar maar bewijzen. Want het maakt zo langzamerhand bij Heerenveen namelijk niet meer uit wie er in de spits staat. Veerman die komt tekort voor de Eredivisie, vind ik echt. Ja, ik vind echt dat Veerman echt te kwaad dingen heeft. De goede gemeente, zoals Kleurt nou de hele tijd, Veerman komt te kwaad. Veerman is een heel oortype spits dan dat Heerenveen misschien neder gaat. Dat klopt. Die kapstokspits werd voor Banaan. Het is een goede pinch-hitter, meer niet. Ja, hij schoen ik volle meer als pinch-hitter gebroken. Maar ik vrees me altijd net minder is dan tevreden. Het gaat niet om. Kijk, ik denk dat tevreden in een ploeg die goed vanaf de vleugel speelt en die bal over de goal, is tevreden een fantastische spits. Ja, maar Lasson en Slagveer toch dat net. Slagveer wat meer. Maar... Exact, maar dat is nou mijn kritiek op Hans Vonk. Ik herhaal maar weer, als je in april weet dat Oet weggaat en je komt in augustus met tevreden aan, dan klopt er iets niet. Nee, dat ben ik maar niet eens. Begin naar de opstelling van Roelof. Ik viel me correct Tom Egbers, jongen, die kan ik in orde houden. Even naar de opstelling van Roelof. Ik zei er dan meestal oneens. Ja, de opstelling van Roelof. Ik ben voor lekker en Roelof tegen. Ik ben... Otikba en Buijs centraal achterin. Dit is trouwens Svartfoppen, hè? Natuurlijk, maar we hebben vregen naar Jim. Ideale opstelling voor de wedstrijd in Willem II. Ja. Sint-Juste voor de verdediging. Ten van links. Ja, eigenlijk is dat het meest opvallende. Sint-Juste naar het middenveld. Ja, maar dat is een dynamisch vent. Maar dat gaat hij dus denk ik van Foppenhaan. Dat wist ik van tevoren dan net. Dus wat dat betreft had er een beetje verstand van. Klopt, ik had er natuurlijk net zoveel verstand van als Foppenhaan. Maar ik vind dat wel een goede kaart. Sint-Juste is een goede voetballer. Ja. Ik zou misschien nog de kaart maatje kunnen om Buijs derde te zetten en Sint-Juste toch weer achterin. Want Buijs had het bij NAC, ik wil die in. Maar ik weet net hoe fit Buijs op het moment echt is. Of hij al een hele wedstrijd speelt. Je hebben Buijs erbij de instellen, dat is ook logisch. Ja. Want voor Foppen. Ja, maar Buijs wordt eerst binnenhellen door de ene trainer als de redder van het vaderland een beetje. Buijs is terug, we hebben de ervaring terug in de achterhoede. Gelukkig. De Messias. En Foppen komt en hij zet hem gewoon uit. Dat is toch dat ik wat krijgen had, maar dat hij net fit genoeg is. Ja, hij had een jongeman. En ik denk dat Lodewegers was iets toch. Misschien is hij dan inderdaad wel de redder in Neet. Maar laten we even de opstelling van Foppen er even bij pakken. Want er is elke niet in dus vrij iepen. De opstelling van Foppen, mooi om jou zo'n in de Chin Willem II. Met Mulder, Van Anholt, Van den Berg centraal achterin. Met Otikba en Kavlan op de linkerkant. Bijker dus naar de bank. Torsby. Verrassend in het veld, op het middenveld. Sint-Juste van de verdediging, Tern. En voorin gewoon de drie bekenden. Slagveer, Veerman en Larsson. Weet je wat ook leuk is? Otiba was typisch een speler waarvan Lodewegers eigenlijk vond dat hij niet goed genoeg meer was. Ja. Foppen zat hier in de studio en die had sprak hij daar zijn bevreemding over uit. Want die zei, ja, als je die man hebt, dan moet je hem laten spelen. Want je komt tekort in die verdediging. Ja, je moet een opbouwer naast hem hebben. Precies. En dat is Van den Berg natuurlijk voor. Die moet hem nou sturen. Van den Berg, dat is niet een vraag, want je volgt nog meer dan ik, de gedroomde kandidaat in het centrum van de verdediging? Dat is ik net hoe hij had bij Pek Zwolle ik die in. Foppe de Haan zei, je hoort bij de training, ik vind eigenlijk Otikba tegen met Joey van den Berg een gouden duo. Dat zei hij hier 3 weken geleden ook al. Nou ja, goed, en dat Van Aken, Buijsen komen er wel voor rond natuurlijk. En dat kan misschien wel wat dingen verhoren. Jongens, ik ga hier in Vissenkom. Wie je nu echt mist is Van Roon, hè? Martin van Loon. Martin de Roon. In Vissenkom, jongens, want we zijn op ziek naar... Roon, wat in de nee. Hij zit lekker in Italië, man. Dat fantastisch. Ja. Ik wil wat zeggen We beginnen terug. De Vissenkom. Hier zitten trainers in. Namen van trainers van Nederland. Laat bij Mourinho er dan maar uit. Waar eventueel de opvolger van Foppe de Haan. Mourinho, alsjeblieft. Even zien wat eruit komt. Het is Alex Pastoor.
Komt niet. Die komt niet. Komt niet. Streep erdoor. Nou, maar je bent te stellig erover. Ja. Want we hebben voor mij, daar ik nog een quote van hem hoor. Ik weet niet of hij Klist in had, maar... We kunnen even hier, Alex Pastoor. Ja, oké. Ja? Op het moment dat Sparta zegt daar is over te praten, want we wilden toch al van hem af. Ja, dan staat het mij vrij om, mocht ik geïnteresseerd zijn in welke club dan ook, om met anderen te praten vanaf januari. Maar ik zal daar op geen enkele manier op ingaan. Ja, wat interessant is met Pastoor. Want hij zei het letterlijk in het interview. Zei hij van, stel dat Sparta wil dat ik voortgaan en er wordt een transfer van mee betalen, dan zoek ik het eventueel nog hoe wagen. Dus hij liet wel een... maar hij heeft toch gek tekend bij Sparta. Hij heeft erbij tekend. Hij is in zijn contract. Met zijn contract verlengd. Dus, en ja, had hij nou zei in het interview, ja, als de club wil dat ik voort wil, ja, dan heeft er ook niet zoveel vertrouwen in. Wij maken nu de fout dat we het over namen hebben. Misschien, ik denk dat Pastoor een heel goed in Heerenveen is, maar er moet even iemand tussen. Een ander type trainer. Ja, maar waar zit hij nou in de kom? Kom maar. Ik ben benieuwd wat het wordt, Arjen. We zijn benieuwd. Alex Pastoor wordt het dus net als Jaap. Waar wordt het dan wel? Timo Klompen. Ja, waarom net gewoon de assistent Roscoe? Ik denk dat ze die nog zullen zien als niet ervaren genoeg. Ja, dat denk ik echt. Rolf? Dat was ik net zo zwart-wit dat ik op te stellen. Het zoek in, maar ik denk dat het Haan is van hem charmeren. Die van Velden als ze echt vertrouwen gewoon hier in Timo Klompen, dan hier ze zei Timo, luister, hij trekt, dat pakt het toe. Nu, we hebben alle vertrouwen in. Geert heeft gelijk. En dat gebeurt dus nog net. Oké, volgende. Tromgeroffel, jongens. Maak je de tromgeroffel van? Zal ik hem hier op maatje? Alsjeblieft. Ik ben al je surprise aan. Ik ben al je misselijk op een redactie. Je hebt al die inhoud opeten. Joop Gal. Joopie Gal, ja. Joop Gal. Ja, mijn kandidaat. Kijk, ja, dat is die kandidaat. Ja. Ja, ik moet eerlijk zeggen, kijk, Joop kan een beetje worden wat Frits Korbach in het verleden was. Kijk wat Heerenveen een beetje nodig heeft. Kijk, er is genoeg voetbalkennis in die club. Van Talant tot Sibon en Jansen, noem ze allemaal maar op. Er zit genoeg voetbalkennis. Je hebt even iemand nodig die het vuurtje aansteekt. Die gewoon mensen weer gek maakt, die leuk voetbal neerzet. En dat voor dit seizoen doet, zou Joop dan een fantastische interimmer zijn. Want eerlijk gezegd, al die namen die nu voorbij komen, ook trainers die beschikbaar zijn, vind ik Joop tot nu toe echt de beste naam. Oké, nou ja, we kennen het Joop echt vregen. Want wat zou Joop zelf al? Want als het goed is, hebben we hem nou onder de lijn. Joop Gal. Goedenavond. Hey Joop, goedemiddag. Want Joop, ja, zou jij eigenlijk de ideale trainer zijn voor Heerenveen? Want Jaap Stalenburg denkt in ieder geval van wel. Absoluut. Ik ben het helemaal en roerend met hem eens. Wij zijn het altijd eens, hè Joop? Dat begreep ik de laatste tijd, Jaap. Ja, wat maakt jou de ideale kandidaat, Joop? Ach ja, weet je, Jaap geeft mij de genoegdoening om te vergelijken met Frits Korbach. Daar doet hij me, ik ben daar wel best wel een beetje trots op, maar daar doet hij me wel iets in het tekort. Want ik loop natuurlijk al 35 jaar mee, 16 jaar als oudspeler. De rest van de jaren ben ik trainer, 5 jaar assistent geweest. Maar ik bedoel Korbach positief, Joop? Ik weet het, maar zo vat ik het ook zeker op, Jaap. Maar ik wil mezelf toch nog wel eens even wat extra toedienen. Om mezelf klop jezelf vooral op de borst, Joop. Maar, ga solliciteren, Joop, het kan nu. Je bent natuurlijk al bijna 20 jaar trainer en net als trainers, ik ben natuurlijk heel lang werkzaam in de Jupiler League. En, ja, ik begrijp die terughoudendheid, verkramptheid over ervaren trainers vanuit de Jupiler League. Na de Eredivisie begrijp ik helemaal niks van. Nee, want je hebt clubs getraind als Emmen, Veendam, Go Ahead Eagles, maar dus nog nooit op het hoogste niveau actief geweest. Nee, maar wel als assistent dan. 5 jaar lang bij een andere club. En met de ambitie en daarbij natuurlijk ook de stappen gemaakt om mezelf dusdanig te ontwikkelen dat ik klaar ben voor de Eredivisie. En dat vind ik al een poosje. Alhoewel dat natuurlijk heel erg moeilijk is om over jezelf te zeggen. Maar net als wij geen structuur kunnen aanbrengen, team tactisch niet onderlegd zijn na zoveel jaren, de fysiologie niet onder de knie hebben, nou, dat lijkt me toch wel. Dus, je gaat ervan uit dat Heerenveen gaat bellen, begrijp ik. Ik blijf bescheiden. Hey, is Jouko van der Wiel niet ongeveer de voorzitter van Heerenveen, niet ongeveer jouw buurman daar in Oost-Groningen? Sorry, dat heb ik niet verstaan. Is Jouko van der Wiel de voorzitter, is die niet ongeveer jouw buurman daar in Oost-Groningen? Nee, ik heb nog nooit met hem... Muntendam? Nee. Voor mij is alles achter. Ja. Nou, even mag ik één vraag stellen, Joop, nog? Een korte vraag. Klopt het dat jij al een stage bij Heerenveen hebt gedaan onlangs? Nou ja, je kan het geen stage noemen. Kijk, toen ik mijn sabbatical intrad,
ga ik niet bij de pakken neerzetten. Ik wilde weten hoe ik als trainer erop stond. Dus ik ging bevriende collega's, oud-ex-spelers, ging ik vragen als ik gewoon mee kon lopen. En bij Ron Jans en ook bij Dwight Lodewegers was ik zeer welkom. Dus ze hebben me met open armen ontvangen. En ik ben een groot aantal weken geleden heb ik een week opgetrokken. Met de groep dus ook. Ja, nou Joop, in ieder geval hartstikke bedankt dat je even aan de telefoon wilde komen. Wie weet zien we elkaar snel weer terug. Dat hoop ik ook. Oké, bedankt Joop. Ja, bij Joop liggen vanavond even. Lepeltje vanavond. Morgen even de krant lezen, Joop. Hey jongens, genoeg eventjes, wat we hier aanstaan op internet, geven we nog even terug over de speculaties van de nieuwe trainer bij Sportclub Heerenveen. Eerst even wat oors, even hoe Cambuur, want de keeperstrier bij Cambuur, die hoort trouwens de jonge voetballetjes in de besnijding, staat die juist te blikken, op een keeperskliniek van Arno van Swam. En Arno van Swam, dat is de keeperstrainer van Oranje en van ADO Den Haag. En ADO Den Haag is dan weer Tokkum Wiekoin, de chinstander van Cambuur. Pikant, omdat Seinstra en Nienhuis beiden onwijzig waren op de velden van Bekwiek in Dokkum. Ze zeggen altijd, je moet een beetje gek zijn om keeper te worden, maar... Ja, dan zijn niet veel kindertjes die gek zijn natuurlijk. Maar wie is er dan beter, Nienhuis of Seinstra? Nou, ik vind Seinstra. Ja, oké. Ik kijk een beetje, want die is wat grutter, maar Nienhuis de kind werd wat beter doen kan springen. Als Toon ook voetbaltrainer wijze zou Toon dan Nienhuis op goal zetten of Seinstra? Nienhuis. Ja. Waarom? Omdat ik daar al heel lang voor stem. En als ik voor de oren stem, dan wordt mijn huis geboos en dat wil ik dan net. Hij is van Nienhuis. Ja. Tuurlijk, hè? Ja. Links, hè? Links. Papa. Links is een slechte hoek, hè? Links. En als ik afgelopen wedstrijd, en die heb ik gezien, want die moest ik analyseren, Leonard heb gezien, dan heeft Henk dat prima gedaan, want Leonard stond als een tijger in de goal. Het knakt mij net, maar het is wel flink verveeld. Ik ben wel helemaal happy. Ja, sta er weer in. Ik ga erop rekenen dat ik wat langer het vertrouwen zou krijgen. Goede wedstrijd gekiept, dus... Is het wel logisch dat Henk deze keuze maakt had? Ja, ergens net. Misschien ben je toch 1% minder scherp geweest, onbewust. De meesten zeggen van, nou ja, hij had Seinstra een beetje broekt om Nienhuis weer wat scherper te krijgen. Ja, misschien wel. Nou ja, goed, Leo keepte goed het zien AZ, dus dan is het misschien lukt. Misschien zit er ook wel een beetje waarheid in, je weet het niet. Nu omdat het goed uitpakt, ja, zal het misschien zo zijn. Noord-Zeeland, Peter los. Wat moet er gebeuren? Ja! Wat is wat? En 2 mooie clubs, die denk ik allebei te laag staan. En ja, wat ik straks al zei, die punten gaan wel mee naar Den Haag. Ja, en jullie hebben keepers die kunnen scoren. Ja, precies, maar dat is een verkeerd moment, want dat betekent dat je achter staat. Dus ik heb liever dat we een keer de 0 houden, want dat is ons nog niet gelukt. Ja, dat weer Oude Toonsje bij de keeperskliniek van Bekwiek Dokkum. Trouwens, Geert, is het net verdomd vervelend dat nou krijgt de keeperstrainer van ADO Den Haag weet wat de zwakke plak is van Leonard Nienhuis? Dat is hij al lang gezien, hoor. Oh, dat wist hij al. Zat er al zwakke plakken binnen bij de keepers van Cambuur, daarover later meer misschien, maar dan hier die dat lang weten. Ik moet wel zeggen, complimenten voor die Arno van Swam. Ik ben vorig jaar een hele middag bij die clinic geweest. Het is super deluxe hoe hij dat doet, echt prachtig. Maar dat geheel terzijde. Het maakt het helemaal niks uit dat hij dat weet. Oké, nee. Even wat oors dan. Want het is een sportieve crisis bij Heerenveen. Daar oer ze wel meer op internet. Maar ja, ze staan nog altijd boppen Cambuur. Cambuur had nog geen enkele wedstrijd woen. Heerenveen wel. Maar bij Cambuur heerst de serene rest. Ja, maar dat is ook wel een beetje logisch dat je sjuggen naar wat er voor programma aanwerk is. En dan kun je eigenlijk constateren dat Cambuur, nou ja, misschien de winsteren daar wel eens leeslitten had, dat wel. Maar er is geen enkele reden tot paniek. Heracles, dat weer natuurlijk de uitzitter in negatieve zin. Daar ben al je wedstrijden met, die kun je dus verliezen. Het moet nou gebeuren. Het zit er nou aan te komen. Mag ik nou eens een vraag stellen die in het verlengde ligt van wat werd. Zit Henk de Jong ook in een van die eieren? Henk de Jong het krijgt voor 4 weer bijtekend. Bij zijn vrouw. Precies. Dat zei hij de meeste van de morgen. Maar ik heb zo nog steeds, ik heb nog steeds het idee, en dan krijg je weer boze tweets van Cambuur-fans. Hij is aan het eind, hij zit in een bepaalde, hij kan bij Cambuur niet veel beter meer dan hij vorig jaar gedaan heeft. Nee. Zou Heerenveen voor hem een optie kunnen zijn?
Ja, nou ja, ik heb dat gevoel nog steeds. Ik vind Henk de Jong een goede trainer. Dat heeft hij bewezen. En hij maakt het wat los in een groep. Dat is wel iets wat Heerenveen verschrikkelijk nodig had. Dat er wat komt. Ik denk dat hij het absoluut kennis hoort. Net vergeten dat hij zelf een verleden had bij Heerenveen wat net al te vlekkeloos verroen is. Er zit wel wat oudseer, denk ik, van beide partijen. Dus daar moet je heel voorzichtig mee wezen. En boven dat van Cambuur naar Heerenveen rennen. Hij had toch ook al zijn keer. Hij zal nooit in één keer. Dat zul je nooit. Maar dan maakt hij de U-bochtconstructie. Dan gaat hij van Twente misschien nooit aan de Heerenveen zo kennen. Maar ja. Even sportief dan. Maar moet hij wel weg zo langzamerhand? Nou ja, voor mij net. Maar ik kan me voorstellen. Voor zijn carrière? Dat Greenstok, ja. Dat is zo. Ja, nee, die hebben echt gesproken. Ja. Trouwens, hij moet wel een beetje wisselen. Hè, want dan is hij weer een rode kaart. McIntosh komt er nou in. Ja. En de rest van de morgen praat met Henk de Jong. En hij wil wat meer vestigheden in de ploeg. Zullen we even hier wat hij zei? Ja. Het moet zo vers mogelijk. Hè? En dan gaat het net altijd even goed. Maar vestigheden is nou alles. En dus juist dat we het steeds dichter bij die overwinning komen. En nou, daar zitten we nog heel dicht bij. En dat moeten we de Scenario Den Haag trots drukken. Hè? Die moeten we pakken. Hand in hand met onze 12e man. Want die gaat het snijden we bepalen. Hè? Dat werk van elke tegenstander. Hè? De 12e man hier is onvoorstelbaar. Nou, hand in hand gaan we snijden die eerste 3 punten pakken. Hand in hand, zei het er. Ja, mooi, hè? Kameraan, Dobby Tink, een Rotterdamse club, maar wel dus dat publiek wat hij erbij helpt. Ja. En Barto in de punt? Barto in de punt, ja dat is... Barto die krijgt wel de nederige kritiek van de fans. Hè? Want Barto is niet de meest gepolijste spits die er in Nederland omrent. Onterecht. Maar houtkoop is fit. Maar Barto is wel de man die het altijd zijn taken fantastisch uitviert. Altijd een plaag is voor de verdediging. Ja, en daar toch en in dit geval ook Betje losmaakt. En zeg maar, Barto in de spits, ook Betje van al links. Maar hij begint wel te scoren. In competitieverband. Ik vind het een prima spits voor Cambuur. Prima. Ja. Oké. Nou jongens, dan nou hopelijk zonder flaters, Geert. Ja, het zult lukken. De quiz. De ben we weer met Henk en Henks quiz. En de vraag van deze week is... Naast Henk Veerman is er nog een Henk actief in de Nederlandse Eredivisie. Is dat A, Henk Westbroek? Is het B, Henk Angenent? Of is het C, Henk Dijkhuizen? Mail je antwoord van waantje naar bient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes van Heerenveen Cambuur. Nou, hier vast ik geen bult aan, Arjen. Nee, toch? Foutloos. We hebben het niveau we hebben het wat makkelijker maken. Hè, dat hier in de gaten. De winnaar van Verlien Wieke is trouwens toch nog goed die en toch de 6-jarige Daan Schotanus uit Ljouwert. Dat is heel knap vandaan. Dat is knap vandaan. En hij krijgt het Cambuur pakket. Trouwens, die krijgt telefoon, Jaap? Ik zag dat ik een gesprek gemist had van Jelko van der Wiel. De vastzitter van Ik denk dat hij bekend wilde maken dat Joop Gal inderdaad een nieuwe trainer. Nee, ik weet niet. Of hij moet misschien zijn nummer aan. Ja. Hey jongens, op de radio doen wij zelfs even verslag van de beide Frieske clubs. Montjoen, Jelverson, zit ik zelf in Tilburg om jou op de hichte te houden van de rentree van Foppe de Haan. En Snoin, dan begint Cambuurtje ADO al om 11:00 en Geert doet dan het verslag. Oké, ons af hier Bien Sport, Tiegetank heren. Maar ja, goed, je weet het, op internet geven we altijd nog even wat langer terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/Bient. Dus blauw nog even zitten heren. Waar wit, ontan en oors of eerst een goed weekend. Dag. Welkom, daar ben we, vanuit het Green. Welkom waarom bij Bien Sport op internet. On tafel nog altijd Jaap Stalenburg, Geert van Thun en Roelof de Vries. Heren, ja, ze kreeg haar wel praat over waar de nieuwe trainer van Heerenveen worden mat. Maar ik zou eigenlijk nog even een stapje waarom willen. Want zeggen wij het vertrek, het voortgaan van Lodewegen zijn ze onkom? Ja en nee. Ja en nee? Nou ja... Ik merkte vanuit de technische staf en de spelers wel wat gerommel. Maar ik hier wel het idee wat voor gerommel? Dat ze hier ruzie, dat wie in een complete onineen giet, maar er wie wel iets van, er moet meer de zweeper in. Er moet harder getraind worden, er moet specifieker getraind worden. En, ze wint binnen de trainingsstaf net maar Corinjes. Maar net heel dal. Dat wringde wel wat. En waar dan net? Ja, keepstrainer, Team Klompen, Johnny Jansen, Lodewegers. Dat zie je een beetje. Nou, Lodewegers in de rest, dat blijft het maar steeds ongeveer. Lodewegers die eigenlijk binnen de trainingsstaf op een eiland? Nee, nou voor het rooster, nou maken ze dat het groter is. Ze winnen het net heel dal maar ook eens. Nou, maar dat is maar goed ook. Allemaal van die ja-knikkers, daar win je ook de oorlog niet mee. Nee, daarop. Maar ik heb het heerlijk. Nee, maar wat ik bij Lodewegers vooral gezien heb, en dat maakte denk ik ook die beslissing zo logisch. Je zag een opbouw, je zag dat die man gewoon niet meer wist wat hij aan het doen was.
Je voelde de machteloosheid in die persconferenties. Ik vind het een hele fatsoenlijke, eerlijke man. Die ook in persconferenties gewoon zei, joh, het lukt me niet meer. Ik krijg het niet meer in beweging. Nou, wat je dan met heel veel trainers hebt, die blijven dan tot het bittere einde zitten, want ze zijn bang voor de hypotheek, dat ze de hypotheek niet meer kunnen betalen. Lodewegers was heel consequent. Die zei, ik krijg dit elftal niet meer aan het voetballen. Die heeft zich gemeld in de directiekamer en heeft gezegd, jongens, hier is mijn contract. Daar heb ik waanzinnig veel respect voor. Ja, hij doet het voor de club, hè? Voor de clubbelang. Dat is echt wat hij zelf zei trouwens. Ik moet ook aan mezelf denken natuurlijk, maar voornamelijk in belang van de club. Ik ben een trainer die graag op een bepaalde manier wil spelen. Zie vorig jaar wat we allemaal voor mooie wedstrijden thuis hebben neergelegd voor de fans. Goede resultaten gehaald en eigenlijk op een half uur na of op een helft na Europees voetbal hebben gehaald. Ik vind op dit moment dat niet gaat. 5 wedstrijden, 1 punt. Dat is heel matig. Ik vind voetbal ook heel matig. En in belang van de club, daar bedoel ik dus eigenlijk mee van, als ik een stapje aan de kant ga en iemand anders neemt het over, en een andere soort trainer misschien wel, die dit dan wel kan redden. Daar ben ik dan denk ik even niet meer nodig. Hij is zeer kritisch op hemzelf. Geert, hoe heeft ik maar hem werken? Doet hij nog trainen wie bij Cambuur? Ja. Lodewegers is natuurlijk wel een man die met het naar zijn zin heeft bij een club. Hij moet met plezier naar de club gaan. Als dat plezier fort is, had hij echt iets van, dan ging ik wel fort. Wat dat onbelangrijk, zegt het misschien wel omkomen. Ja. Er speelt denk ik nog wel wat in dat hele verhaaltje. Lodewegers is ook wel een gevoelsmees. En als je nou er zou voorzitten dat hij ervoor ziet, schetst wel Jaap toch hemzelf, dan is het handig als je steun krijgt. Dat je wat warmte vielen. Dat er iemand is die zei, kom op, lullen, we komen er wel weer bovenop. Wij pakken die trieën wel weer op. Die hier hij net bij Heerenveen is mijn indruk. Ja, dat zei Roelof zo kreeg. Dat er al oneenigheid is binnen de trainers. Nou ja, en dan hoe het dan het eens oneenigheid is. Maar we moeten bestuurlijk kennen. Hij kent sowieso nergens in. Ja, en dan denk ik dat het voor hem een hele logische keuze is. Wat ik een quote was van hem, die sluit daar naadloos aan wat jij zegt. Ik hoorde hem vorige zeggen van, op de terechte vraag van, ik dacht even jullie, van al die bestuurlijke onrust binnen de club, heeft dat invloed? Hij zegt, feitelijk niet. Ik kan me redelijk van afschermen, maar als je door het gebouw loopt en je ziet die mensen van de commerciële afdeling die niet naar hun zin hebben. Ja. Je voelt de spanning en de onrust, natuurlijk heeft het invloed. Dat gaf hij in 2 zinnen. En hij is er heel gevoelig voor. En hij is er heel gevoelig voor. Je merkt ook, het emotioneerde hem. En ik denk nog steeds, ik heb dat bij Rode JC ook gezien en bij andere clubs. Bestuurlijke onrust hou je niet weg van de kleedkamers. Dan begint iedereen over Ajax. Dat is heel makkelijk. Als jij op de toekomst werkt, dan kun je alle hek op slot doen. Daar komt niemand bij. Maar in een stadion als bij Heerenveen word je de dag in dag uit mee geconfronteerd. Ja. En hij is dus echt een man die gewoon alle minuut zegt kind, oké, jongens, dan hoor ik er wel mee op. Ja, maar dat is de Amerikaan in Dwight. Of Canada, daar wist wel, had hij al die sign, die zoede boeken krijgen. Had je niks mee uit te krijgen, toch? Ja, dat speelt het wel mee, want dat toch geen makkelijker is. En hij is natuurlijk net hypotheekafhankelijk of zo, wist wel hij geen. Dus ja. Het is natuurlijk wat makkelijker om die kaart aan te maken. Ik weet net of dat bij een maaispeler had. Ik wel echt het gevoel dat het heel... Want hij zei natuurlijk wie de oorleving, wie die wedstrijd in Feyenoord. Ja. Toch? En dat Henk de Jong zei, die zit op de tribune bij Heerenveen. Hij zei, ik wist het. De eerste helft in Feyenoord, 4-0 achter. Ja. De lichaamstaal van Dwight. De manier op hoe hij hem kende, maar dit soort dingen. Dit wist je in Leicester. Dat had ik bij de persconferentie. Ja. Dat weet ik wel ontzettend min, die wedstrijd. Dit we even zien hoe minder dat ik wel wie. En nu leidt Sint-Just uiteindelijk ook balverlies. Maar Heerenveen laat het gebeuren en Feyenoord wandelt door de verdediging bij Vlaag. Feyenoord overklast Heerenveen op alle fronten. Tien klinkt er zelfs uit het uitvak. Ja, en dat wie heel wel. En toen gingen de eerste supporters al naar Hoesta. Dat zijn geen supporters. Maar ben je dat is applauspubliek. Schrokken van het niveau? Ja, ik vond dit ziet er al dramatisch. Ja. Het zit natuurlijk al langer rond. Pas op, we zien 5 goals. Jongens, laten we even heel simpel. We zien 5 goals. En dan zie je alle 5e keren kapitale blunders van verdedigers. Hele simpele basisfouten. Dus hoe vaak Feyenoord op goalscat na de eerste helft? 4 keer, 4 doelpunten. Nou, dat bedoel ik.
Dat is precies wat ik dat bedoel. zit al hier, ik dat mooi, hè? Het is verschrikkelijk, meer. Het is geen pech. Jongens, er was in de rust. jongen, Deze week heb ik met een Feyenoord-speler gezeten. Die vertelde dat er in de rust, in die kleedkamer, iets van medelijden was met Heerenveen. En toen hebben ze de foute beslissing genomen om het gas terug te nemen in de tweede helft. Er was op het gegeven moment bij Feyenoord zelfs een deel van de spelersgroep die had het gevoel van als we doorpakken wordt het 10-0. Ja, dat hier ik samen kind. Ik bedoel, 4-0 bij Skoft. En dat wie natuurlijk net al te geweldig. En dus een hele drege taak voor Foppe de Haan. En zien toekomstig opvolger. En daar zijn ze weer, heren. De balletjes. Jaap, pak er een uit. Tromgeroffel weer, jongens. Dat was wel heel erg gauw. Ja, shit. Oh, sorry. Nou. Oh, die werd het dus net. Die werd het dus net. Even shit. Joop Gal nog in. Joop Gal. Nou, dat was Mourinho, was dat? Dat is Mourinho. Marinus Dijkhuizen. Kijk, nou. Ja, ik zal de enige zijn. Ik vind die man niet bij Heerenveen pas. Want? Het zal vast een fantastische trainer zijn. Had het al goed in bij Excelsior? Ja, fantastisch. Ja, 1 seizoen heeft hij het heel goed gedaan in de Eredivisie. Nee, met alle respect, het is een fantastische trainer. A, heeft hij een heel hoog Cambuur profiel. En dat wordt toch weer verkeerd uitgelegd. Maar dat heeft Henk de Jong, hè? En eigenlijk... Ja, maar Henk, zoiets van Henk, maar Kim Won en Heerenveen, daar Marinus Dijkhuizen. Henk is Fries en wordt allemaal sneller geaccepteerd. Ik weet niet, ik heb niet het gevoel dat dat nou de man is die daar het vuur aansteekt en huppakee. Hier? Ja, ik heb wel, ik ben ook wel een beetje man van intuïtie en gevoel. Ik deel dat wel. Ik denk dat het wel heel erg on Cambuur verbonden is. En als Henk voortgaat bij Cambuur, dan heb ik maar het gevoel dat Marinus de opvolger worden. Dus dacht je even Marinus. Dat is een hele logische. Want dan komt het weer thuis. De vrouw uit Stienjes, clubman, er zit eigenlijk alles wel op en aan. Dus Cambuurman. Dat sluit het net uit. Nee, het sluit het net uit. Ik denk niet dat het de meest logische kandidaat is. Ik denk dat Joop Gal het gewoon moet worden, jongen. Joop Gal, nou ja. Joop Gal. Geert. Pak dat er nog in. Nou ja, jongen. Ik pak ook maar de eerste. Ga die oren er weer in die in, dat is keurig. Oké, ja, dat is mooi. Ik pak maar de eerste die me voor de hand komt. Zo is dat. Belt Jelko weer? Het werd telefoon, Jaap? Nee, Jelko? Ik zat te kijken hoe Jelko niet weer was. Jelko, als je kijkt, Joop moet het worden, hoor. Arie de Boer. Kijk eens. Nou, ja. Jongen. Wat een slechte grap van de eieren. Ja, ik denk, als hier Roelof de Vries op zit, dan heb ik het goed in. Als hier Roelof de Vries op zit, dan horen we gelijk op. Ja, ik denk, dan nemen we het programma totaal niet meer serieus. We zitten de hele week te praten. Weet je wie ooit de gedroomde trainer van Heerenveen zou zijn? Hij zal het nu niet doen. Foukeboy? Ik ben ouder. Is beschikbaar. Ja, is beschikbaar. Ja, maar... Dat is hetzelfde beetje als bij Diekhuyzen, wat minder, omdat Diekhuyzen intuïtief zeg ik nee. Is, maar... Ja. Nee? Ja, nee, maar intuïtief kan niet. Dat is ik weer zo'n vraag. Het is een Leeuwarder. Ja. Een Leeuwarder. Nou, jongens, maar als je waarom neem je dan Joop Gal niet? Dan maakt het niet meer uit. Groninger. Ja. Oost-Groningen. Oost-Groningen, ja. Nee, maar Fouke komt volgende week bij u, hè? Als het goed is, al ja. Hij weet het net zeker, want hij mag misschien nog naar Duitsland. Maar we kunnen het vregen. Ik heb het wel vregen. Ik ga je nog... Nou ja, er is Henk de Jong. Daar hebben we het al over gehoord, hè? Ja. Maar die zit er wel. Henk de Jong gaat zijn, ik wil ooit worden... José Mourinho, nee, Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan Verbeek. Dat ken ik nog natuurlijk. Ik zou insluiten, hè? Ja, maar ik denk iets anders. Ik denk dat voor zover ik Gert-Jan volg nu... dat Gert-Jan in een fase is van zijn carrière. Die gaat nu bij Bochum lekker. Ik denk dat Gert-Jan internationaal nog 1 stapje wil doen. Ja. Die heeft geroken aan het grote werk bij Nuremberg. Die wil weer terug. Het fantastisch in die tweede Bundesliga. En hij wil weer op de bank zitten in de Allianz Arena. Maar eerlijk is eerlijk, het is wel de gedroomde kandidaat. Ja, maar waarom? Hij zal ooit voor hem. Waarom? Hij zal ooit voor hem. Ja, maar ik hoorde deze week ook iemand die, want alles is emotie in sport. Hij moet maar directeur worden bij Heerenveen of voorzitter. Jongens, hou op zeg. Dat heeft hij zelf ooit een keer zijn, hè? Ja, nee, ik kom wel weer waarom en dan als vastzitter. Maar ik denk als trainer, waarom als trainer? Hij sticht voor onvolgend voetbal. We gaan niet voor de kwaliteit van Gert-Jan. Het is een fantastische trainer. Als die het doet, moet hij het ook mogen doen. Maar die zit nog in, die kan nog 1 keer, wil hij een grote klap maken. Grote slag slaan. En met Bochum doet hij het heel goed. Hij heeft een goede pers in Duitsland. Hij is de eerste buitenlandse trainer die kan zeggen dat verslaggevers van Bild-Zeitung criminelen zijn. Die niets geen last van gehad. Gert-Jan is heel populair in Duitsland. Onderschat dat niet. Ja. Maar hij komt net, want dat is zelf wel zo. Want hij wil ik net hij vindt het te volle rotzooi bij de club. Nou ja, daar heeft hij gelijk in. Hij komt nu op een heel slecht moment. Nou jongens, als dit het aanbod is, dan moet het toch Joop Gal worden. Toch Joop Gal? Ja. Er zit er nog één in. Nou Jaap, maak jij hem open? Witte Mik? Ja. Nou, zullen we even kijken jongens. Mario Been, gok ik. Die hebben we nog niet gehad. Fred Rutte. Kijk jongens, Mario Been. Mario Been. Nou, laat ik Fred Rutte doen. Die zal het niet doen, want Fred houdt niet van risico's.
Nee. Fred zal het avontuur te groot vinden. En Fred is financieel onafhankelijk. En hoopt dat hij bij Twente geruisloos als technisch directeur naar binnen schuift. Of voorzitter. Mario is, vind ik, op een of andere manier niet bij Heerenveen pas. We hebben het al eens over gehad in de tijd. We hadden het voor de uitzending over de tijd dat hij daar voetbalde. Probeerde hij altijd te veel een kloon van de buitengewoon lollige Van der Gijp te zijn. Het is... Ja. Hij lag bij de fans eerlijk, dan vies alle kandidaten eigenlijk niks. Uit zo'n Joop Gal. Ja, nee, maar luister, ik zeg niet zo. Iedereen denkt dat ik Joop Gal zeg omdat ik een aardige vent vind. Nou ja, maar Joop is gewoon de gedroomde kandidaat. Ja, ik praatte trouwens van een beetje met Foppe de Haan. En die zei van de trainer die het aan ze komt, die moet er wel een heel soort energie instekken. Want daar heeft deze groep echt verlet van. Nou, daarom zeg ik dus Joop. Kijk, Alex Pastoor is een prima trainer. Als straks de boel weer staat en er gebouwd moet worden, dan is Alex Pastoor een prima trainer. Toch denk ik wel dat Foppe de Haan extra iets heeft. Die Alex Pastoor is net een hele rare... Dat is wel het type. Dat is het type wat ze ziek. Kenmerk voldoet. Ja. Dat is Alex Pastoor. En hij had het imago en ik denk ik bij een soort supporters van een eigenwijs mandje. Maar hij is... Ik mag wel horen, om eerlijk zijn. Of het een goede trainer is, ja, vraagteken. Want dat moet misschien nog wel echt wat meer bewijzen. Precies. Laat hij enorm succesvol. Ik ben net West. Laat hij nou eerst gewoon eens een keer succes hebben. Laat hij nou bij Sparta's promoveren naar de Eredivisie. En dan een jaar hebben zoals Dijkhuizen dat had bij Excelsior. En dan is het vroeg genoeg om hem Heerenveen te lanceren. En dan in de tussentijd gewoon in de tussentijd Joop Gal. Ik wel wat tevreden. Maaskant houden is op Ik zit dat ik het wat vind. Mislukt bij Groningen. Mislukt bij NAC. Tussen Ron Jans en Robert Maaskant doet hij iets. Het werd Ron Jans. Dus nou ja, wie weet. Ja, ze zijn er gek genoeg voor, want er zijn tegenwoordig bestuurders in de voetballerij die trainers aannemen omdat het haar goed zit, omdat ze een goed tv-interview doen. Ik wil even een rondje toch. Geert, waar denk je? Waar wordt de nieuwe trainer van Sportclub Heerenveen? Ja, ik vind het een ingewikkeld verhaal, maar als mij nog vraagt was hoe het nevens mij wurm had, dan leer ik dan eens even los van alles. Dan denk ik toch dat het Pastoor wezen had, omdat hij mij de continuïteit in de club ik weer ombrengt. Dat Chuck bij Joop Gal, dat is een troubleshooter, laat ik het samen even nemen. Die heb je nu nodig. Dan mag het weer opnieuw. Ik denk net dat de club dit verkiest. Het wordt... Wat voor toekomst hem direct of zitten? Alex Pastoor. Alex Pastoor. Wat denk je? De vraag is wat wij denken dat het wordt. Wat stoot denkst? Pastoor. Alex Pastoor. En Jaap hoef ik net te vreten. Ik denk dat het Gal wordt en op het moment dat de boel weer op de rail staat, dat Pastoor het overneemt. Nadat hij met Sparta Europees voetbal gehaald heeft in de Eredivisie. Nog eventjes over het bestuur dan. Eerder niet. Want is er nog nice oer eigenlijk? Want elke niet zei ik van ja, het OTB, het one-tier board, Wolvel opstaan. Ja, maar kijk nog wel dat er Jan van der Wiel is adviseur. Nee, ik ben geen adviseur van Jan van der Wiel. Ik vind Jan van der Wiel een prima vent. Maar dat is iets anders. Dat vind ik sommige leden van de Sneker-gemeenschap ook. Vooral als de krokodillen leren puntlaasjes. Maar goed. Dan hebben we het door Egan Dijkstra. Ja, goed. Maar eventjes, ik denk dat de bestuurlijke bij Heerenveen alles on hold staat. Er zijn mensen op vakantie. En dan heeft dat gaat blijkbaar voor. Maar wat is er wie van het verhaal dat het one-tier board site, wij stappen wel op. Wij willen wel opstappen en het stichtingsbestuur wil wel opstappen, maar dat diejenige die dwarsluit, dat Jelke van der Wiel is. Ja, maar als dat verhaal hoor ik op meer plaatsen. Als dat zo zou zijn, en ik ben geen woordvoerder van Jelke van der Wiel, als dat zo zou zijn, was hij al weg. Want dan is dat de meerderheid die voor opstappen is en dan stapt de hele club op. Er kan niet één man als een meerderheid, hij kan geen meerderheidsbesluit zijn eentje blokkeren. Dan is het helemaal, dan was hij al weg. Ik denk dat het veel meer is, maar dat is eigenlijk wel bekend, dat een grote groep ondernemers rondom Heerenveen heeft gezegd van, joh, wij willen dat Jelke op blijft. En dat ze bang zijn dat als er nu een hele snelle wissel komt, dat er nog meer geld de club uitstroomt. Dat is een beetje het gevoel wat ik heb. Ja, wat er dus elke keer echt gebeurde, maat, is dat de man om Heerenveen heen en ik de man die er nou zit, maar als je nou al een keer zitten gaan en dan hij dus ik hoor Riemen van de Velden, maar dan ik een Bart van de Middel en een Klaas Leeuw van Wijnen. Nee, maar lust wat even een verhaal aan maatje. Want als die man nou al eerste keer maar op tafel zitten en dan zegt oké, jongens, wat er nou al gebeurd is, dat vragen we alle even van tafel aan. We gaan nou echt in het belang van de club en net in het belang van de persoon praten. Dan kom je tot een oplossing. Ja, maar zolang het dit... Ja, maar je kan makkelijker in Syrië zorgen dat daar de vrede terugkomt. Nee. Of elders in de wereld. Dan dat soort mannen dan Bart van der Meer en Riemer aan tafel krijgen om het eens te worden. Nee, ik snap wel dat het misschien naïef is om dat te denken. Maar dat zou wel de beste oplossing. Ja, wat volgens mij nu nodig is, dat is niet dat ze weer een constructie bedenken met een soort raad van 11 als bij een carnavalsvereniging. Maar dat ze nu echt gewoon een charismatische voorzitter zien te vinden. En wie mag dat worden? Dat is de vraag aan. Nou, ik heb wel eens op een heel stout moment heb ik wel eens aan Wim Anker gedaan. Ja, dat is iedereen. Wim en maar van mij voor je, hè? Zet er dan iemand neer erbij als die ook in de bestuurskamer regelmatig mensen dingen oversluit. Zet Lutz Jacobi er gewoon bij. Nee, Lutz niet als voorzitter. Nee, maar dat soort types. En nog een aparte naam misschien, maar zo'n supporters denken maar iemand Kuiper erbij. Net als vastzitter in boegbeeld. Dat gaat niet meer gebeuren. Hij wil zelf niet meer. Ik denk dat hij niet meer wil. Ik denk dat hij niet meer wil. Dus Joop Gal en de gebroeders Anker.
Dat is eigenlijk de conclusie, Geert, van dit uitzending. Is jongen machinaal. Daar komt weer een auto aan. Jongens, het is heel makkelijk. Waar ik met Heerenveen maatloos en erger. Iedereen vindt die moet weg, die. Zeg maar jongens, wie dan wel? Ja. En net als hetzelfde met Riemer van der Velde. Je bent van het kamp Riemer. Je kan op sommige momenten beter zeggen dat je in de oorlog van de NSB bent geweest. Dat je dat kamp Riemer behoort. Die man, die worden echt, het is bijna gecriminaliseerd. Riemer heeft jongens die club groot gemaakt. Hè? Ja, dat heeft hij zeker. Zonder Riemer had daar geen stadion gestaan. Dat heeft hij zeker. En dan vind ik, er wordt nu wel heel makkelijk op die man neergekeken en bekritiseerd ook. Wat is het toch heerlijk rustig bij Cambuur, Geert? Het is een oase van rust. Verveel jij niet, Geert? Ik verveel me niet, ik geniet ervan. Dat is trouwens, als er naar just naar Cambuur, die staan onder Heerenveen. 5 puntjes, nog geen wedstrijd woon. Maar dan zit ik naar die wedstrijd in AZ te zien en dan is het weer een feest. Er wordt gestreden, er wordt gevoetbald, er gebeurt wat, het publiek gaat mij in de witte punt hellen. Hoe is het mogelijk? Het is gewoon feesten bij de Sjen, vind ik. Pakt Cambuur nou eindelijk de eerste overwinning? Ja, zeker weten. Ze pakken de eerste overwinning? Die pakken Den Haag. Ik zou bijna zeggen, ga ik niet zeggen. Nee, geen slechte ploeg. Maar Ruben Schaken had in het Cambuurstadion nog nooit scoren kennen. Nee, dat klopt. Groot geworden in de doelstelling. Dus dat maar we dan maar even statistisch, dat kan ik statistisch bewijzen. Ja. En als ze nou ervoor zorgen dat die Havenaar wat van de goal afbeeld, dan is het geëlimineerd. Het is geen wereldspits, hoor. Het is geen wereldspits. Nee, maar hij moet net dicht bij de goal komen, want dan kan hij met je lengte en boel doen. En Heerenveen, onder leiding van Foppe de Haan, die tweede overwinning? 2-0. Zo. Daar gaat een lamp. Jongen. Ik dacht dat dat een Cambuur supporter was. Ik dacht, Joop Gaal. Joop, hou op, man. Nee, die lamp knapte er. Die lamp knapt? Ja. Allemachtig, jongens. Wat schrikken wij. We leven nog. We leven nog. Mooi fragment dit. Mooi fragment. Jongens, heren, zoek dekking, zoek ze. Wij horen de gliek mee op. Dank voor het zien. Ontstaat via Beansport op internet. Jongens, even een glaasje water. Ontjen. Ja. Ontjen. Op proost, Joop. En op Joop. En op Joop Gaal. Joop Gaal. Cambuur ADO Den Haag. En dat hek op 2-1 van Cambuur. Thuiswedstrijd. En dan ben die manches vol. Als het publiek met mij heeft, dat scheelt ik nog. En ik gun het hem wel. Wat denk je ervan, Joke? Nou, ik net. Dan ben ik net bij eens. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt door Friesland lies.